Goedemorgen allemaal. Nou is het mijn beurtje. Jullie hebben al een hoop gehoord. Nu ga ik een andere draai geven, want wij maken natuurlijk zelf geen wijn. Maar we zijn wel heel trots op het wijngebied wat we zijn. En dat is in Zuid-Limburg natuurlijk van toepassing. Dan ga ik de verkeerde kant op, net als iedereen. Nou, daar gaan we. Nou, Visit Zuid-Limburg is er natuurlijk voor het bevorderen van het toerisme in en naar Zuid-Limburg. En Zuid-Limburg is een heel speciaal stukje Nederland. We zijn voornamelijk een Nederlandse bestemming. En als we dan naar die Nederlandse bestemming kijken, dan zijn wij wel heel speciaal. Wij zijn eigenlijk het buitenland en eigen land. Als we dan kijken naar hoe we dat dan gaan wegzetten, want we willen een duurzame toekomstige bestemming creëren. Hè. Dus we zijn al een hele oude bestemming, maar we willen daar natuurlijk nog voor de toekomst heel erg druk mee bezig zijn. En dan is verbinding met het echte DNA van de regio heel erg belangrijk. Ons landschap, de streekproducten zijn dan heel belangrijk, maar ook de cultuur. En als je dan gaat kijken naar echte mooie DNA-verhalen, die dan ook nog bevestigen dat je het buitenland en eigen land bent, dan kom je bij wijn. Die wijnranken in onze heuvels, ja, die laten toch denken dat je in Frankrijk bent in plaats van in Nederland. Dus dat is een heel mooi verhaal wat wij heel erg kunnen gebruiken. Nou, het doel van het wijnthema is het profileren van Zuid-Limburg als een unieke bestemming in Zuid-Limburg, of in Nederland, waar kwalitatief hoogwaardig toerisme wordt bevorderd in de vorm van meer herhalingsbezoeken. Dus we willen de mensen graag terug laten komen, meer laten ontdekken, overnachtingen willen laten doen en bestedingen achter willen laten. Nu gaan we de goede kant op. Nou, dat doen we op basis van ons Customer Journey model. Dat betekent eigenlijk dat we in iedere fase van de klantreis bezig zijn om de klant te bereiken, om hen te overtuigen dat ze naar Zuid-Limburg moeten komen, maar ook als ze hier zijn, het gebied optimaal laten ontdekken, zodat ze zich verbinden met het gebied. Ja, de basis moet op orde zijn, vervolgens ga je aandacht vragen, dan nemen mensen het in overweging, dan ga je activiteiten doen. Dan wil je ze overtuigen dat ze moeten boeken. Dan zijn ze hier. En uiteindelijk moeten ze natuurlijk ook nog vertellen dat het zo mooi was in Zuid-Limburg. Nou ja, hoe hebben we dat dan toegepast voor wijn? En we zijn in 2019 begonnen met een onderzoek. We hadden zoiets van, ja, dat wijn, je ziet het in het gebied, het maakt ons bijzonder, maar waar zit dan dat bijzondere in? Dus we zijn begonnen met een onderzoek en daarin hebben we ontdekt dat Zuid-Limburg de grootste en oudste wijnregio van Nederland is. En dat er ook kansen zijn, kansen qua productontwikkeling. We kunnen wijnroutes maken, we kunnen mensen leren over hoe ze wijn moeten maken. Maar dan natuurlijk niet op basis van wijn maken, maar wel het verhaal zodat ze het begrijpen. Educatieborden langs de routes plaatsen bij de wijngaarden. En een koppeling maken tussen print en online. Dus daar zijn we ook echt mee aan de slag gegaan. En eigenlijk meteen in 2019, in september, hebben we onze eerste wijnroute ontwikkeld. Die wijnroute was in Gulpen-Wittem. Gulpen-Wittem zag meteen aan dat, ja, we moeten hier wat mee, we zien hier kansen, we willen hier graag een pilotproject van maken. Dus we zijn in Gulpen-Wittem begonnen met de wandelroute IJs-Waalwieler. En vervolgens zijn we doorgegaan via de andere gemeentes en de samenwerking gezocht met de wijnboeren, met de wijngaardeniers. Dus IJsselmargraten, Voerendel, Meersen, Valkenburg en de Geul, Vaals en uiteindelijk Sittard-Geleen. Nou, we hebben dus meerdere producten gemaakt. Van die wijnroutes hebben we allemaal een wijnbrochure gemaakt. Er zijn wijnborden langs infoborden geplaatst. Dat zijn er 39 in totaal. En als we dan gaan kijken naar die 8 routes die we gecreëerd hebben, daar zijn er 122.000 drukwerken van verspreid. Dus het is een thema wat echt heel erg aanslaat. De mensen zijn echt geïnteresseerd in die wijngaard en in de wijn. Nou, als we dan die producten gemaakt hebben, vervolgens gaan we aandacht vragen. We hebben dus een PR-campagne opgezet. We hebben influencers naar het gebied gehaald. We hebben tv gehad. We hebben in mediabladen gestaan. Dus we hebben echt heel erg ons best gedaan om juist dat imago van Zuid-Limburg als wijnland ook op de kaart te zetten. Nou, online zichtbaarheid vergroot. We hebben op onze website een platform gecreëerd, visitzuidlimburg.nl/wijn. Daar willen we eigenlijk alles verzamelen wat we qua wijn hebben ontwikkeld. Daar willen we ook de wijngaarden een plek geven. De wijnroutes staan erop. En dat is een mogelijkheid om de mensen langs de wijngaarden te sturen, ze langs de wijngaarden te leiden, om zo het gebied ook echt te gaan kennen. En als je dan gaat kijken hoeveel pageviews we hebben gehad, dat is 740.000, zie je dus ook dat het echt wel een heel mooi onderwerp is, wat ook echt
gewenst wordt en waarnaar gezocht wordt. We hebben op social media ook bijna 2 miljoen bereik gehad. Dus dat is ongeveer 400.000 per jaar. Dus je ziet dat de interesse er gewoon echt is en dat het dat heel goed doet. Verder hebben we blogs en vlogs gecreëerd. Een wijnfilm gemaakt om het verhaal over het gebied te vertellen. En we sturen eens op de zoveel tijd natuurlijk ook nieuwsbrieven. Nou, om het boekbaar te maken, dus we komen in de volgende fase van de klantreis. Om het boekbaar te maken hebben we contacten met de wijnattracties, zoals we het kunnen noemen in het toerisme. Dus alle wijnactiviteiten, de evenementen, de wijngaardeniers die boekbaar zijn, waar rondleidingen gedaan kunnen worden, waar verhalen verteld kunnen worden waar de passie van de boer, wijngaardenier zeg maar naar voren komt. Die proberen we dan boekbaar te maken. En zo kun je slapen op wijngaarden, je kunt de rondleidingen voeren. De wijnreizen worden georganiseerd naar het gebied. Wijnhorecagelegenheden kunnen bezocht worden. Maar er zijn ook wijnevenementen, zoals het Waalwieler Wijnfeest. Of de plukdagen, zodat mensen dus zelf kunnen gaan ervaren hoe het is om te plukken. En je merkt dat daar ook steeds meer interesse naar is. Ja, en wij hebben dan een eigen boekingsplatform waar de wijngaardeniers mee kunnen ondersteunen. Nou, dan komen we in de wijnreis. Dan zijn de mensen in Zuid-Limburg. We hebben nu onze eigen VVV-locaties. Dus de experiences waar we het verhaal over de wijn vertellen. Waar we wijn ook kunnen verkopen, waardoor mensen dus in contact komen. Waar ze informatie kunnen krijgen. Onze hosts die kunnen daar hun informatie vragen. Ze kunnen vertellen, ze kunnen meer informatie geven over de routes. Zodat ze de mensen op een goede manier door het gebied kunnen leiden. En bij de wijngaardeniers langs kunnen brengen. En voor de rest proberen we ook nog activiteiten te ontwikkelen. Dus als Visser Zuid-Limburg hebben we contact met allerlei ondernemers. Zo is er een Wijnexpress geweest met de Miljoenenlijn, wat natuurlijk heel erg apart is om dan met een stoomtrein naar de wijngaarden te gaan. Proeverijen brengen we onder de aandacht. De rondleidingen, de activiteiten die dus op de wijngaard worden georganiseerd, waaronder bijvoorbeeld ook het eten in een wijngaard. Ja, en als je dan kijkt van hoeveel de routevers, want de routes doe je natuurlijk als je in het gebied bent. Dan zijn er 450.000 keer zijn die routes bekeken en gedownload. En je kunt ze dus ook via de website online volgen. Dus je kunt real-time wandelen, dus de routes zijn heel makkelijk volgbaar. En de druifjes, vergeet onze druifjes niet om te volgen, want alle routes zijn bewegwijzerd. Nou, en als de mensen dan weer naar huis gaan of nog in het gebied zijn, dan mogen ze het natuurlijk ook delen en vooral vertellen hoe bijzonder ze het gebied vonden. Dus dat proberen we dan ook te stimuleren door het gebruik van social media, maar ook de foto's die de mensen zelf maken te delen, waardoor ze echte belevingen via onze platforms kunnen delen. Ja, goed. Het is in ieder geval een uitgebreide klantreis. Wijn is gewoon een heel bijzonder thema voor ons. En we zijn ook heel enthousiast dat we heel veel andere dingen in de toekomst gaan ontwikkelen. Daar gaat vast en zeker u nog meer over horen. Maar voor nu is dit waar wij mee bezig zijn. En we zullen het thema wijn zeker blijven omarmen. Dank jullie wel.